Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomke-tiet. Komte, wat duurt in de komte stiert, snap ik net zo volle. Paken hoe de komte lezen. Ik zet hem nou op mijn volle. Als Romke lekker lijkt te sliepen, jet er niet een raar lood. Hij wordt wekker en hij denkt, wat zou dat wezen? Hij is wel wat bang. Maar hij vindt het ik wel best spannend. Pak hem! Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Het vogelhokje. Romke lijkt op zijn kleedje te sliepen. Ineens schrikt de wekker. Hij heeft een lood. Alle honden in een hokje. Wat is dat voor leven? Tomke! Tomke! Slags nou hield niet op het raam? Tomke! Tomke! Romke shot om hem heen. Tomke is net in de kamer. Tomke? Waar bist nou, Tomke? Tomke? Waar bist nou? Tomke! Nou jij ik het weer. Wacht, Sjus. Het lood komt uit het hok. Romke rent naar het hok daar. Hij is vol wat bang. Waar zou er in het hok zitten? Misschien zit er wel een krutte beer in. Met hele scherpe klauwen. Of een gemene dief die Tomke zijn trekker pakken wil. Of een... Tomke, ik ben bang. Dan giet de deur van het hok open. En waar komt er uit? Net een grutte beer. En ek net een gemene dief. Het is Tomke. Hoi Romke, ik ben nog een timmerin. Ik maak een hokje voor de vogels. Daar kan ik het eten in lezen. Maar ik dat hokje recent, Tomke? Ja, Jer, het is krek leer. Ik zal het in de tuindel zetten. Tomke sjouwt het hokje naar de tuin daar. Het is een heel mooi hokje, met een dak erop. Zo, ja. En nou zal ik wat ballen opheljen. Dan kunnen vogeltjes aans maar lekker eten. Ballen, lekker. Tomke komt met een grut steek ballen voor. Hij maakt er mooie lietse hapjes van. Die leidt er in het hokje del. Kom Romke, nog een wij. Oost waren de vogeltjes net te komen. Romke en Tomke gaan in huis. Ze gaan voor het raam staan. Daar kan ze het vogelhokje goed zien. Wanneer komen de vogeltjes nou, Tomke? Ze waren misschien eerst nog net zo goed. Ja, ze komen haast wel. Maar de vogeltjes komen net zo gauw. Ik zal ze wel even roepen. Romke gaat naar buiten daar. Vogeltjes, kom maar bij ons. Wij gaan lekker eten van je. Vogeltjes. Nou, de vogeltjes komen net. Ik ben goed op de ballen passen. Oren beesten mooi het net pakken. Romke gaat naar het hokje daar. Hij moet de ballen goed in de gaten houden. Maar de ballen leidt zo heeg. Hij kan er net goed bij. Dan bedenkt er wat. Romke springt, hoepakee, in het vogelhokje. Zo, nou zit ik er heel dichtbij. En je kan het pakken. Maar dat ziet er wel lekker uit. Nee, ik mag er net aankomen. Want het is van de vogeltjes.
Daar komen de vogeltjes onvliegen. Ze sjuggen Romke in het vogelhokje zitten. En ze worden leuk. Hé, dat hokje wij nou. Die bal is voor u. Die had Tomke net voor u, Delijn. Eruit, een koude beetje. Of zullen we die met uw snaffeltjes pikken? Maar ik pas op mijn ballen. Ik eet het niet op. Nee, het pikken. Je mag me net zien lang. Au. Je mag me net zien lang. Au. Help. Tomke. Romke, wat doe je in dat vogelhokje? Ik pas op mijn ballen. Maar toen kwamen de vogeltjes. En die gaan mij zeer hier. Maar de meeste kan dan net in dat vogelhokje komen. Er is dan net een vogeltje. Toen maak eens vol een hokje van de vogeltjes. En net hier van mij. Toen vies de vogeltjes volle leeuwen. Nee, Romke. Ik vind hij toch echt lief. Alleen, Maak eens dan echt zo'n mooi hokje van mij. ja, goed. Ik ga nog wel wat hout in het hok. Ja! En dan moet het er echt brokjes in. En de vogeltjes krijgen net hiervan. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Kat. Een kat is een poes is een kat. Een kat vangt mozen, wist u dat? Het is warm. Het is warm te zwemmen. Of voor een ijsko. Maar Pier moet naar de kapper. Alleen daar had er dus geen zin in. En dan rent er Marieketje in het lief. Oh, Romke. Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Naar de kapper. Het is woensdagmiddag en smoorhiet. Het liefst wie Marieke dadelijk naar het zwembad gongen, maar ze moet eerst de oude kranten nog naar Paken brengen. Paken werd het op een flatje in het centrum. Oors komt Marieke er graag. Even met de lift op een del en even bij Paken zitten, maar Joert had ze gauw haar nocht. Het is smoorhiet in de flat en Paken is ek al sloeg van de warmte. Dat ze stiet al gauw weer boeten. Mij €1? Die had ze van Paken gekregen. Voor een ijsko. Zei er, dat hier ze wolvertjinnen. Maar de euro in de hoorn rint Marieke het centrum in. Inien tikt haar in op het schouder. Hoi, dat is toevallig. Hey Pier, wat is je? Ik moet naar de kapper. Bij de kapper? Maar dit waar? Ja, ik hier even te zwemmen gong. Maar het mas van u heid. Tje, ik van Paken kregen. €1? Van ijsko. Oh, wist werd ze lekkere ijsko's, hè? Daar, in de ijsalon. Weet ik. Kies mij? Ik had €10. Wat zou die kapper kosten? Ik heb geen idee. Maar geen €10, denk ik. Oké, ik heb je weer eerst een ijsko. Kom mee. In de ijsalon is geen nee te keer. Alles lieke lekker. Maar ek alles lieke duur. Haast alle ijsko's binnen der duurder als €1. Vooral de lekkersten.
Ik heel zin om softies met chocolade en nutjes. Hoe duur ben je? Even zien. €2. Oké, toch kijk ze niet in. Lekker. Marieke betelt maar haar €1 Alsjeblieft. en Pier maar het briefje van 10. Alsjeblieft. Hij kreeg het zo'n euro weer om. Van de i-salon naar de kapsalon is maar een liets eindje. Marieke is met Pier meeroen en te jaren stenen ze voor de deur van de kapper. Tje, daar hing het de prijslist. Knippen €14. Ben €9,90. Jeempie, Stom. een probleempie. Wat moeten we nou? Is de kapper vreeg je als het er van minder dwaan wordt? Nee, dat doet het toch net. Zo stom mij net knippen, kinderen. Ik? Ja, alleen nog de uiteinden draaien. Alles het kwarter. Dat kist ook ik wel. En als ze dan sjuggen, dan ga ik het die in. Amahula. Ik smadder wel wat jelly in. Crackers Arjen. Dat het alle kanten opsteert. Dan sjast er niet van. Marieke haar mem vindt het vreemd dat de band boppenbadje willen op Marieke haar kjemmeke en net naar het zwembad gaan. Maar het is nou te warm om haar er echt drok over te maken. Ze liet ze maar gebeuren. Dat komt goed uit, want dat hier knippen is nog een heel gedoch. Dan is het aan de ene kant weer te kwad, dan aan de andere kant weer te lang of te briek. Nou, Hield hij het meer hier mat er aan om het wat gelijk te krijgen. Zwitdrippen rennen Marieke oer het wang. nou ook op je. Samen het maar. Ons als het aasgeen hier weer hoor. Oké, bedankt. Hast dat gel? Genoeg. Op uw badles in kamer staan wel 3 potten gel. Was dat kleuken ha? In de green? Ik denk het wel. Kom maar mee. Pier en Marieke binnen krekkleer als Marieke haar mem onderaan de trap roept. Jongens, kom eens even naar onderen. Hé? Wat? Wil je met een ijsko? Een ijskoop? Een ijsko? Kom eraan. Hey Pier, wat je stoder blits uit? Hast de kapperwest? Ja, een hele goeie. Oh, het stiet ik goed. Ik haal je even een peer ijskoos. Wat wil je hem ha? Nadat ze haar tweede ijsko van de midden opsmikkelen ha, stekken ze de diekoer naar Pier zijn huis. Marieke giet mooi, benijd naar de reactie van Pier zijn huid. Hoi Heid. Pier, jongen. Wat zus eruit? Ik schrik ervan, sorry, maar wat had de kapper nodig in? Sper eens wat oors. Uw mem vond het wel mooi, zei ze. Heel apart. Apart is het wel, ja. Kan net oors sissen. Maar mooi? Het was zo wel een squallen man. Het zal wel matten. De kapper had er wel werk van aan. Is wel geld genoeg. Ik ga naar een andere kapper west. Echt nog volle goedkeper. Goedkeper? Dat bestaat net. Die kappers binnen alle jaren liek het duur. Deze die het voor een ijsko. Zo, verheid. €100 weer waarom. Alsjeblieft. Nou begreep ik er niet meer van. Voor een ijsko? Dan mat dat wel een hele lekkere west ha. Krip de krip, de kapper krip flip, want flip had de volle heel beholen. Knipper de knip, knipper de knip. De kapper knipt flip, de kapper knipt flip. Want flip had de volle. Viesten te volle.
hier. Flip het vierste vallen hier. Knippenkapper. Hier, want Flip gaat te volle. Hier, op een holle. Knipperde, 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 knip. Oh yeah. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.